Jongeren kunnen vaak niet in hun eigen dorp terecht. Het is dinsdag 22 juni. Dit is Zeeland Nu. Doorstroming moet jongeren aan hun huis helpen. Van icoon naar zorgenkindje van Zeeland. En deze Pokémon-kaart is bijna een Porsche. Goedenavond. Jongeren die in hun geboortedorp willen blijven wonen, wordt het vrijwel onmogelijk gemaakt. Nieuwbouwhuizen zijn te duur en gemeentes zijn vooralsnog niet van plan om speciaal voor deze groep te gaan bouwen. Jongeren zijn daarom aangewezen op woningen die vrijkomen, omdat de bewoners daarvan wel doorstromen naar een nieuwbouwhuis. In het centrum van Bruinisse worden appartementen gebouwd. Maar deze appartementen worden niet specifiek gebouwd voor jongeren. Jongeren kunnen ze uiteraard wel aanschaffen. Ook in Sluiskil gaat de SPA binnenkort de grond in. Maar we gaan niet expliciet bouwen voor jongeren. Waarom niet? Dat is een hele moeilijke categorie om voor te bouwen. Dat heeft te maken met toch de wensen die ze hebben. En eigenlijk ook de middelen die ze hebben om te kunnen investeren in nieuwbouw. En als je nieuw bouwt zie je al gauw een 2 ton. En dat is eigenlijk een categorie dat in mijn ogen op dit moment niet geschikt is voor jongeren. Toch willen Zeeuwse jongeren niets liever dan blijven wonen op het dorp waar ze zijn opgegroeid. Dat blijkt uit een onderzoek van de TU Delft onder 160 Zeeuwse jongeren tussen de 18 en 30 jaar oud. In Schouwen-Duiveland qua woningmarkt problematisch. Er is gewoon niks beschikbaar op dit moment. Maar waar moeten jongeren op de dorpen dan wonen? Zowel Terneuzen als Schouwen-Duiveland bouwen woningen voor ouderen en hopen dat jongeren daarvan profiteren. Onze strategie wordt de doorstromingsstrategie. Die doorstroming werkt zo. Een senior verhuist naar een klein comfortabel appartement, maar laat een grote vrijstaande woning achter. Die wordt gekocht door iemand uit een 2-onder-1 woning. Iemand uit een rijtjeshuis verhuist daarheen en het rijtjeshuis wordt gekocht door iemand uit een kleine starterswoning. Die leegstaande starterswoning is dan interessant voor een jongere. Is dat geen omweg? Het is uiteraard een omweg, maar wel een begaanbare weg. En je bouwt ook voor de toekomst. Want op het moment dat we nu nieuwbouwwoningen neerzetten, zijn die levensloopbestendig. Dus op een gegeven moment, als inderdaad de jongere bereid is om een bepaald bedrag te kunnen betalen, dan zou die zelfs ook in een nieuwbouwwoning kunnen stappen, want die is levensloopbestendig. En voor Bruinisse heeft de gemeente nog iets in petto. Kleine huurwoningen in de vorm van tiny houses. Tiny houses, die zet je dan voor 15 jaar neer. En op die manier zou je een starter ook een kans geven om te beginnen in zijn eerste woning. Dat zou kunnen, zegt u, maar gaat het ook echt gebeuren hier op Bruinisse? Nou, we zijn in gesprek met ondernemers, maar ook met de dorpsraad van Bruinisse, om te kijken of er op Bruinisse ook behoefte aan is aan deze vorm van tijdelijke huisvesting. En aangeschoven is politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, we hoorden het de wethouders net zeggen. Het is eigenlijk niet rendabel om voor deze groep jongeren te gaan bouwen. Is het dan eigenlijk gewoon een kwestie van helaas pindakaas? Ja, een beetje wel. Al kun je daar wel een kanttekening bij maken. Is het altijd per se nodig om als 20-jarige meteen een huis te kopen? Je kunt ook gaan huren die eerste paar jaar. Aan de andere kant is het wel zo dat die huurprijzen, zeker in de vrije sector, die reizen ook de pan uit. Dus dan betaal je alsnog blauw. Ja, nou, huren is natuurlijk ook niet altijd zaligmakend, want je wil op de duur ook iets kopen. Ja, dat is nu vrijwel onmogelijk. Ja, die woningmarkt is natuurlijk ontzettend overspannen. En daar heeft gewoon iedereen mee te maken. En iedereen kijkt dan naar de gemeente, naar die wethouders. Die kunnen natuurlijk wel bepaalde projecten opstarten, maar die kunnen ook geen ijzer met handen breken. En die kunnen zeker niks doen aan die commerciële oververhitte woningmarkt. Dus dat probleem blijft nog wel een tijdje. Oké, we gaan het afwachten. Marcel de Kranen, dankjewel. De huizenprijzen zijn in mei nog verder gestegen. In vergelijking met vorig jaar liggen de prijzen bijna 13% hoger. En dat is voor de ene een voordeel en voor de ander een groot nadeel. Wij moeten over een jaar ons huis uit en we willen wel een huis kopen, maar het is eigenlijk veel te duur overal. Dus we zitten een beetje met ons handen in het haar, zeg maar. Je biedt altijd 10.000 of 20.000 boven de prijs dat het eigenlijk waard is. Nou, de aspirant koper die kwam kijken en die kocht het zo. Zei, hartstikke mooi, ik wil het kopen, zegt hij. Dus in een half uurtje hadden we het deal gemaakt. En mensen die geen verhuisplannen hebben, zitten voorlopig goed. Maar je moet zelf ook nog ergens gaan wonen, dus dat houdt een beetje tegen. Het is nu wel extreem, vind ik hoor, wat er met de prijs allemaal gebeurt. Maar vooralsnog zitten we hier. Er moet meer onderzoek worden gedaan naar de gevaren van het munitiedepot voor de kust van Zierikzee in de Oosterschelde. Dat zegt bomexpert Frank Barink. Staatssecretaris Visser van Defensie heeft het depot laten onderzoeken en stelt dat de plek geen gevaar oplevert voor de omgeving. Maar volgens Barink kan dat niet worden geconcludeerd omdat 99% van het depot niet onderzocht zou zijn.
In het depot is tot 20 jaar na de Tweede Wereldoorlog 30 miljoen kilo munitie gedumpt. Er zijn al jaren zorgen over het depot bij omwonenden, natuurorganisaties en experts. De Zeeuwse kust is populair. Zo populair zelfs dat hij van ANWB-leden een 8,2 krijgt. Alleen de Waddeneilanden scoren hoger. Nou, dat is een mooi resultaat, toch? Heel trots. Ja, vind ik helemaal geweldig. Echt waar. Ja, ik woon hier zelf aan de kust, dus het is natuurlijk magnifiek. De zee en het strand, er is altijd ruimte voor iedereen. Gewoon genieten. Toch is er ook een kritische noot te kraken. Het zou namelijk te druk zijn aan de kust. Kijk, de kust op de Waddeneilanden is ook druk. Want als het mooi weer is, gaan de mensen daar ook heel graag naartoe. Als je ziet hoe druk dat bijvoorbeeld de zaterdag en zondag is. En het af en toe gewoon gebruikt wordt als een racebaan de boulevard. We moesten botten, we kijken van welk dier het was en zo. En we moesten een kan in elkaar zetten en nog munten soort van tekenen. Speuren naar botten, potten en scherven. Erfgoed Zeeland wil jongeren zo vroeg mogelijk kennis laten maken met archeologie. Daarom worden er online archeologielessen gegeven. De archeoloog zit thuis, terwijl de leerlingen in de klas aan de slag gaan. Ik vond het heel erg leuk om te doen. Het was best wel interessant, al die oude botten en oude munten, zodat je kan kijken uit welke tijd het komt. Lijkt het jou nou ook leuk om archeoloog te worden? Nou, dat weet ik nog niet. Ik zou niet echt later dat willen worden. 1 januari ben ik met deze kaart begonnen. Kan je van een Pokémon-kaart een Porsche maken? Die vraag wil Mike de Voogd uit Zierikzee beantwoorden en starten met het ruilen van de kaart tegen andere dingen. Inmiddels is hij 16 ruilbeurten verder en heeft hij via teenslippers, een PlayStation en een nieuwe iPhone deze auto al te pakken. Iedere keer waren het kleine stapjes die wel vooruit gingen, maar bij een PlayStation 4, dat was na 6 keer ruilen volgens mij, toen begonnen mensen me wel serieus te nemen en toen begon het wel heel erg te leven en kwamen er steeds meer reacties met mensen die wilden ruilen. En met dit succes begint het geloof te groeien dat de Porsche binnen handbereik is. Ik zou het echt niet weten hoe lang het nog gaat duren of ik het ga halen, maar ik begin er wel erg in te geloven dat het gaat lukken. Het is een icoon, maar ook een zorgenkind. De Zeelandbrug. Het 56 jaar oude bouwwerk heeft steeds meer onderhoud nodig. En daarom worden er binnenkort sensoren op de brug geplaatst die moeten helpen wanneer welk onderhoud nodig is. De sensoren worden in de Zeelandbrug geplaatst, daar waar de brug open gaat voor de scheepvaart. Dit is een proefopstelling. Het meest zwakke deel van de brug is toch wel de brug, de beweegbare delen, de basculebrug, die ook open en dicht gaat. En dat vraagt heel veel aandacht voor ons. Daar willen we nog veel meer over weten. We weten bijvoorbeeld wel hoeveel voertuigen, de zwaarte van de voertuigen. Maar de trillingen, dat doet heel veel met je brug zelf. Dus dat bewegingswerk, dat willen we nog beter in kaart brengen. De sensoren blijven een jaar zitten. Het gaat om een proef om ervaring op te doen. Deze data helpt ons echt om veel beter inzicht te hebben in de manier waarop je zo'n brug moet onderhouden. En wat we hier leren, kunnen wij in Zeeland ook weer bij andere sluizen en bruggen gebruiken. Het onderhoud van de Zeelandbrug kost jaarlijks €1 miljoen. In 2026 staat er een grote renovatie gepland. De kosten daarvan zijn nog niet bekend. Ja, het gaat om heel veel geld. En tegelijkertijd, het is natuurlijk ook wel een hele grote brug. Ruim 5 kilometer. 54 pijlers die ook in het water staan. 52 brugdelen weer over die pijlers heen. Dus ja, als je dat allemaal bij elkaar optelt, dan is het wel veel geld, maar aan de andere kant ook wel te begrijpen. En nogmaals, de brug wordt ouder. En ja, dat betekent ook dat het iets meer gaat kosten. Sinds de opening in 1965 is het aantal voertuigen dat dagelijks over de Zeelandbrug heen rijdt sterk toegenomen. Er komt een dag dat de brug gewoon op is. Nou, ik hoop natuurlijk dat dat moment nog heel ver in de toekomst ligt. Maar daar moeten we wel rekening mee houden. De brug is nu zeg maar 55, 56 jaar oud. Iemand heeft wel eens tegen mij gezegd, nou hij kan maximaal 100 jaar oud worden. Ja, dat betekent dus dat je over de helft bent. Vorige eeuw was het Zeeuwse melkschaap bijna uitgestorven. Maar dankzij de inzet van de familie Bril uit Veren staat het schaap weer terug op de kaart. Ze hebben er niet alleen voor gezorgd dat het ras van het schaap weer zuiver is, ze leveren nu ook lammetjes aan andere liefhebbers. Het Zeeuws melkschaap heeft eeuwenlang voor melk, vlees, wol en inspiratie voor kunstwerken gezorgd. Zoals het lam Gods
van de gebroeders Van Eyck uit 1432 en de Hoenderhof van Jan Steen uit 1660. In Zeeland kwam het melkschaap voornamelijk op Walcheren voor. Nou, bijna elke boer die had 2 of 3 melkschapen op de boerderij. En die schapen werden gemolken, het was voor eigen consumptie. En als er dus schapenkas over was, dan hadden dus mensen in het dorp, die kwamen aardappels halen, die kwamen eieren halen en die kwamen ook schapenkas halen. Of die schapenkas werd dus thuis bezorgd. Tijdens de oorlog werd de Zeeuwse veestapel zwaar getroffen. Vooral de inundatie in 1944 heeft ervoor gezorgd dat grote delen van Walcheren onder water kwamen te staan en veel dieren zijn verdronken. En die melkschapen zijn toen niet teruggekomen. Er waren nog enkele schapen die werden overgebleven in Walcheren. En daar zijn toen enkele personen die hadden daar dan toch wel idee voor om dat weer in te voeren. En een van die personen was je vader? Een van die personen was mijn vader. Er waren dus 4 oudere boeren. En die hebben dus dat weer in de benen gezet. En dan hebben ze de schapen die in Walcheren waren, hebben ze geïnventariseerd. Wat is er nog? En daar zijn ze met verder gaan. Want er waren een heleboel melkschapen. Die waren ook, tijdens de oorlog waren die gekruist met andere dieren. Met een vleesschapen, met een texelaar. Dus die raszuiverheid die was ver te zoeken. En die hebben dus weer geprobeerd om dat Zeeuwse ras weer zuiver terug te krijgen. Ook Jan Breel en zijn vrouw hebben een grote bijdrage geleverd om het Zeeuws melkschaap in stand te houden en de raszuiverheid te perfectioneren. In 1973 zijn Huberdin is mijn vrouw, en ik zijn op de boerderij gekomen. Dan heeft Huberdin dat overgenomen van mijn moeder en die is ook 2, 3 schapen gaan melken. En die heeft dat eigenlijk uitgebreid. En als Huberdin er niet geweest was, dan hadden we nooit deze schapenstapel gehad. Die is die schapen gaan melken, die is 4 schapen gaan melken, die is er 8 gaan melken, die is er 10 gaan melken. En op het eind, na een paar jaar, deze 30 schapen met de hand melken. En toen zijn we eigenlijk overgegaan om die melkschapen machinaal te gaan melken. En als ik dan de koeien klaargemolken had en Huberdin was er niet, dan kon ik die schapen melken. Jullie hebben dus eigenlijk aan de wieg gestaan van het huidige Zeeuws melkschaap. Wij hebben in feite meegewerkt om die schapen weer allemaal rijzuiver te krijgen. En we hebben heel wat bedrijven hebben wij dus kunnen bevoorraden met de lammeren van onze eigen melkschapen om andere bedrijven op te helpen starten. Het was een overwegend grijze dag vandaag met hier en daar een spat regen. Het werd niet warmer dan 16 graden. Morgen dan wordt blauw de overheersende kleur en wordt het zo'n 18 graden. En de temperatuur stijgt de komende dagen alleen maar verder. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Maak er nog een mooie avond van en tot morgen.